Goedemorgen. Bernie Besties. Bernie Bees kunnen hier niet weggeslagen worden. Nee, we zijn nu op zoek naar een ballage. We hebben statiegeld. Netjes. Maar ook niet zo goed waar we die in moeten leveren. We'll let you know when we find it. Yeah. Hi Bernie Besties. Hi Bernie Besties. Dit is de laatste outfit of the day. Ja. Morgen of zo gaan we naar huis. Helaas geen volledige vlog. Maar dus geniet van dit laatste beetje. Vlog. Het strand. Crab. Hi Bernie Besties. Hey. De Bernie Babes zijn alweer op de beach. Alleen deze is een beetje minder leuk. Oh. Er wordt wel gewoon gezwommen. Het is ook lekker weer. Maar we zijn bij Omaha Beach. En we gaan historie snuiven. Yeah. Oh. Hi Bernie Besties. Hey Besties. We zijn net bij een begraafplaats geweest. Van de Amerikaanse begraafplaats. Erg indrukwekkend. Zeer indrukwekkend. Het is enorm. Mm-hmm. En het gras is heel mooi groen bijgehouden. En dan heb je die kruisie allemaal echt spierwit marmer. En dan de zee die echt heel felblauw was. Donker, maar felblauw in de achtergrond tussen die bomen. Het was een heel mooi contrast. En Saving Private Ryan is daar gefilmd. Oh, dat is een Carrefour Tangerine. Oh nee! De Bernie Babes hebben eindelijk voor het eerst in deze hele week een crab gehaald. Ja. En daar gaan we heel erg van genieten. Ja. Dus, see you later. Hi Kitty. Ja, nee, hey. Hey Bernie Besties, we zitten nu bij de crêperie, maar er zitten ook nog andere Nederlanders. Zo, we durven niet zo goed te vloggen. Dit is onze pre-crêpe look. Er komt straks een review van de na-crêpe look. Merit haar eerste keer Aperol Spritz proberen. I like it. Ja, mooi. Van Bernie Besties. Hi Bernie Besties. Dit was onze laatste avond. Yeah. We hebben net een crepje gegeten. De tweede. De tweede Hij van de dag. Lekker. Hij was erg lekker. En een aperoltje. En een aperoltje. Ja. Ik hoop dat jullie genoten hebben van de vlogs. Ik hoop ook dat jullie genoten hebben Ik van heb de vlogs. Ik heb er op sommige momenten niet van genoten om het te maken. Ja. Maar het was een vloek. Ja. Ja. Ik ben blij dat we gedaan hebben. Doei!